Timmerje en nog meer timmerje. Van Ben uit Halmen omkrieten stiet de laatste weken van de zomervakantie in het teken van het 30ste spiekerdorp Halm. Maar liefst 160 ben binnen 2 dagen lang dwaande met de bouw van haar hut. En dat is een record. Zolang dat ik bij het spiekerdorp zit, is dit voor mij de topscorer qua aantal ben wat dit hier mij doet. Ja. Wat is het allermooiste aan zo'n spiekerdorp? Nou, de samenhorigheid die je ziet. De band gaan al jaar samen. We zijn met een thema bezig, we zijn met een hut bezig. We zijn afhankelijk van heel soort begeleiders. De blauwe shirtjes die hier rondrennen. Nou, dat gaat al jaar zo mooi samen. Die pakken het heel goed op. Het is gewoon echt een groot feest. En ja, het is jong en oud bij elkaar. Er zit in één groep 10 bij en dat varieert van groep 3 tot en met groep 8 van de basisschool. En dat werkt het heel mooi samen. En het gaat al je trom elkaar heen en dat is gewoon het mooiste om te zien. Een 100-tal vrijwilligers zwaar hier dat de dagen vlekkeloos verrennen en het waar tijdens het spiekerdorp is meer dan mooi. Vanwege het 30ste jubileum hier sliepen de band vannacht op het sportpark. De band die meidoggen binnen blied dat het weer terug ging koe. Ja, de kist bouwen, slopen en ja, soms had je bijvoorbeeld een pallet en dan kist er wel iets anders van bouwen. Ja. Wat is het mooiste stukje van je hut? De stal. Ja. Daarnaast is het spiekerdorp van Jurjen ek avonturierje. Ja, dat is wel mooi, ja. Ik zit bij 2 vrienden en ja, de rest een paar bekenden en de rest ken ik net. Dus een beetje kennismaatje, hè. Bij een soort clubs in het land is een vrijwilligerstekort. Wat dat onbelangrijk kan men in de landen nog wel wat leren van Halm en omkrieten. Nou ja, als het juist naar alleen deze week al in Halm, dan hebben we Aron de Sneun wie de Bethlehem Skielertocht. Nou, dat draait op een heel soort vrijwilligers. Nou, wij zitten nou deze week met het spiekerdorp. We hebben een heel soort mensen voor nodig binnen. En komende Sneun zit nog maar de Halmer Autocross. Nou, echt die draait op voor vrijwilligers. Dus ja, in die zin wordt een heel groot beroep die ja, op de mensen uit Halm. Ja. Tongersdag is de prijsuitreiking en de deelnemers denken wel dat ze de speakerbokaal in ontvangst nemen kunnen. Is Jim hut nou de mooiste? Ja, Waarom? omdat er zit heel veel detail op en ik vind het puntdak echt heel leuk. Wil je hem nummer 1? Ik hoop het. Maar dan wist dat nog niet zeker. Maar we hopen het beste, hoor.